Die eerste marathon hier krijg ik in Friesland en dan niet in Burgum nog wat, dat krijg wij ja. Ja. Zo mooi is wat. Nou, jij vindt dat mooi? Ja, wees. Ik vind het mooi. En dan mag je even bij aan, hè? Ja. Zag ze de eerste keer. En wij wonen hier in Burgum bij aan, dus oorlog heen, hè? Je moet hem erbij hebben, want je mij nog maar 4 mannen en dan heb je dit al. Ja, hij dit al. Nou, dit is dan aardigheid. Ja, voor de eerste keer. Ik heb nog nooit bij zo'n geweest. Dus. Ik vind het geweldig. Ja, dat is toch zo. Ik vind het prachtig. Dat het hier staat de eerste weer. Ik bedoel, dat meisje voor net bij mij. Verleden week wist ik niet dat het gebeuren zo. En nou is het samen zo. Dit mij er al in bewijzen. Hé? Bauma die ons overvoerde. Ben ik echt een rieder? Nee, hè? Nee. Helemaal niks mee? Ja, ik zei, als er 1000 op binnen, dan kom ik pas. Ik ben de laatste. Ik ben de laatste, ik sluit al. Ja. Ja, ik wil wat reden. Ja, hoor, ik mocht het wel graag doen en mijn vrouw die mocht het ook graag doen. Maar we zijn, ik ben al hier wat ophouden, maar voor 2 jaar had ze nog wel mij wat ontreden met Elisabeth. Maar ze zei, ik ga nog maar op, want als je wat krijgt, je wil nooit een vleuger van, als je onder voeten rijdt. Het spul steken heeft dit of dat, dan ben je verder van huis. Ik mocht ook altijd graag zelf rijden, maar ja, nu ben ik ouder en ik wil de bonken net steken houden. Nee. Maar ik net van je vrouw, denk je, maar ik net met. Dat weet ik net. Maar ik Wat zijn jou? Dat moet er zelf maar weten. Ja, Een eigen baas? Nee, maar Nee, hij bent niet hier de baas. Hij moet het zelf weten. Hij moet het zelf weten. En misschien dokken ik nog wel eens, maar ik weet het nog net correct. Nee. Meneer Jury! Wat wie er met het pionnetje? Oh ja, nee, de pion lag je midden op het paard. Dat kan het. Dat kan het. Dat moet opgelost worden. En waar wint? De voorste, hè? De eerste. Dus ik zal je net vertellen wat mij doet, dat mag ik net vertellen. Morgen je aan de voorste. Ja, doen we. Ik ga zo'n karretje. Daar ben ik nog weer van niet goed. Ik wil aan de warme poeien maken. Ja. Misschien wil je man wel blowen. Ja, Nou, dat net. Nee, ik Doe ik net? Nee, ik ga nog niet goed, ja.